Het is weer een gewone menje in Achlem. De oproomploegen doen haar werk op het Keertveld. Maar in het centrum van het dorp kan weer een kanon aansketten worden. Hoe oors wie dat sneun? Nog neer zal Achlem saaiende belangstelling stien haar. Maar als hoogtepunt de speech van Bill Clinton in de Rijn. Nou, om eerlijk te zijn, die heb ik net jongen. Want het wint eigenlijk wat te koud en dat weet. Maar de vrouw die staat in de direktzinnen, dat die het er een oren zitten. Nou, die weer de jongens ik had geklommen, maar die had hem jongen. Clinton brengt na zijn speech nog een kwarte bezite aan het kerken van Achlem. De verbjuistering van koster Fouke Velzen. Ik heb Bill Clinton in het kerken gehad. Ja, ik weet wat aan het opruimen en op een gegeven moment zit er samen in het kerken. Daar wist ik niks van. Ik ben nog maar op een fotokamer. Dat weer wel even een hectisch moment. Hebben we maar een praat? Ik heb net maar een praat. Ik zin over een beetje zo. Ik ken helaas geen Engels. Dus iemand van Achmea die het even een beetje vertolkt. Maar hij wie net zo praatsker. Het is duidelijk, de Achmea-conventie had Achlem goed dienen. En alles is zonder wanklanken verroemd. Nou ja, een puntje van kritiek. Geert Mak, die heb gisterenmorgen tolle woorden van de radio gehad. Die had een heel verhaal gehouden van Ulwe Jampjes Drijsma. En dat was een heel mooi verhaal. Maar het voelde me wat aan dat de voorzitter het eventjes het neemt. Maar dat ik hier er helemaal op rekenen dat ze even een krant lezen zouden. En dat is net gebeurd. En dat valt me aan. En dan nog even waarom naar de koster. Want die is er niet op ziek naar een verdwenen graafstien. Daar wist ik dus niks van. Houdt mij nou krijgen vrouwen van Achmea die zou er eens een graafstien stellen. Ik zei, ik weet er niks van. Ik hier wel een hele mooie zwaan hier steen, die zit er al weg, maar die gaan ze even bij de buren daar zetten. Nou, dan is de gas derk weer keel. Nou? Ja, ze graafstien is minder leuk. Ja, ze graafstien met ze maar de handen afblijven. Het liep het nergens op. In de ring van de morgen werd duidelijk dat de graafstien juist er mijner is door familie. Min naar het zin van de koster. Die het onjeft het waan wel bij de politie. Maar het wordt in elk geval net een extra kostenpost voor Achmea.